As meninas vão fazer compras. Ah, ali, é isso que eu estava a ver. Man kan gewoon door de fiets heen. Nieuw. Ja, maar de scooter heeft geen kenteken. Is illegaal. Het is niet het beste moment. Oh, en als we een sticker doen van Portugal, zo plaats. Dus dat doen? Zo, Portugal. De vlag van Portugal. Bam. Dan een tankteken. Yep. Ga jij doen. ¿Estás pronta? Yep. Vamos? Ja. Dat is het gasgatje. Niet aan het gas. Yep. Zit op een puntje. Daar gaan we. Vliegen je ook? Nee, ik ga vliegen. Die kant. Oh, nooit. Komt-ie. Então agora isto é comer batatas fritas e andar de moto. Estás bem? Sim. Estás ótimo, não é? Sim. Como é que é? Um novo brinquedo.